Welcome, this is the energy vibration lezing voor de Kreeft and moon and rising sign. En ik moet zeggen bedankt voor de terugkomst en bedankt voor de zeer positieve feedback. Ik moet ook zeggen tegen jullie dat de kwartaal begint van juli tot en met september. En het is die energie van de sekwagen. Maar jullie hebben gekregen de Aerophant. En dit is positief. Dit is een situatie waar je wordt geconnect met de juiste groep van mensen met werk. Some of you krijgen een nieuwe promotion en dat soort van situatie. En sommige van jullie gaat even connect met de juiste groep mensen. Oké? Dus voor heel veel positieve energie komt op in dit. Sommige van jullie kunnen connecten met de stier en sommige met jullie gaat connecten met de steenbok in liefde. Maand van Augustus is een positieve maand om even nieuwe relatie te gaan bouwen of te connecten met nieuwe relatie. Het is ook positief voor de zakelijke mensen. Dit zegt en voor de mensen die hebben zijn eigen zaak. De mensen die doen lezen en dat soort van ding is een positieve maand. De maand van juli. Daar is positieve situatie. Het is zoiets als de universe align positive energy in je leven. In de maand van augustus, een positieve maand. Het is een luchte maand, maar je krijgt de hulp van de magie om alles wat je wil in je leven om te brengen. En dat gaat je succesvol worden. Dat ga je heel succesvol worden. Dan hebben wij de energie van de Empress. De energie van de Empress is dat je materialistic world, alles, de geld dat je hebt nodig om de nieuwe auto, nieuwe mobiel, nieuwe verhuizing, nieuwe mobiels, dat soort van ding is best wel positief. Je krijgt best wel een positieve uitkomst van de situatie. Okay? Dus je gaat leren zelf te manifesteren de liefde in je leven. Het is zoiets als je weet precies hoe riep je je twin flame in. En het is een maand en een kwartaal om je tweelingziel in te roepen. En dit is wanneer je zit en je vraagt de engels van liefde en de engels van je soulmate en je twin flame in en vraag ze alstublieft om de connectie te maken. En daar krijg je, soms kom je via verschillende manieren. In de metro, op straat, in de winkelcentrum, op je werk en dat soort van ding. Dan begint je te connecten met deze mensen. Dan hebben wij die energie van de 9 van kap. Dit is super, super good. Dus wat dat zegt met de energie van de magie, is dat je wensen en je droom. En sommige van jullie hebben dingen in je leven gemanifesteerd en nu komt deze manifestation uit en in een positieve manier. Outcomes is de raad van fortune. En dit is goed. En dit adviseer jullie om even de loterij te gaan kopen. Ook als je $14 winnen of $10 winnen. Het is best wel wat. Het is meer dat je hebt ingestoken. Dus de energie is de uitkomst van deze kwartaal. Een fabulous energy van de raad van fortune. En dat is zeer goed, omdat dit betekent dat als de manifestation en wat je hebt gevraagd, en dit is wat ik heb altijd tegen mensen gezegd, en weet wat je vraagt voor. En als je weet wat je vraagt voor, dan krijg je echt een positieve uitkomst en je krijgt wat het is dat je hebt nodig. Dus we gaan even verder, we gaan even kijken om de dames 15 tot en met 40. Oké. So de dames 15 tot en met 40, je hebt een beetje zorgen. En sommige van jullie voelen jezelf niet lekker en je komt achter dat je bent zwanger. Oké, je voelt jezelf niet lekker en je hebt zorgen en je gaat achterkomen dat je bent zwanger. Dan heb je de energie van
de moon, luister naar je intuïtie. Heel veel informatie gaat vlug door je over, dat soort of ding. Luister naar je intuïtie, om dit is zeer, zeer positief om dat te doen. Je intuïtie, luister naar je intuïtie, omdat daar lag wat het is dat je bent op zoek. Oké? Number 6 is je energy vibration. Number 6 is here. Dus jullie hebben 3 keer 6. Het is niet slecht. Het is actually goed. Dat betekent dat je dat betekent dat is start in een nieuwe richting in je leven. Voor de men 15 tot en met 40 heb je de 6, nummer 6 komt in. De energie van nummer 6 komt in. En met deze energie van help komt in. En sommige van jullie krijgen help en sommige van jullie besloten om even uit een situatie te komen en het wordt succesvol. Het wordt zeer, zeer succesvol. Dus maakt niet uit wat de situatie is. Je krijgt help en de help komt en je wordt zeer succesvol. Oké, je wordt zeer, zeer succesvol. Als we bekijken de dames, 40 en ouder, dames 40 en ouder, hebben wij een situatie met je vader, met de gezondheid van je vader. Je hebt een situatie met de gezondheid van je vader. En dit kan de gezondheid van je man. Als je man is 40 en ouder, dan krijg je een situatie waar je heeft mee te maken met de gezondheid van je man of je vader. Voor sommigen, voor je op je werk, als dat was een situatie waar er was liegen en bedriegen, komt best wel positief uit. Dit is ook voor de mensen die is aan het lezen en dat soort dingen te doen. Je krijgt veel meer followers en dat soort dingen. En het wordt best wel positieve outcomes. Dus de positieve outcomes met je werksituatie en in een goede manier. De mannen, 40 en ouder, luister naar je intuïtie. Er is iets wat je bent. Er is een geheim. Er is iets achter jou gehouden dat je hebt niet geweten over een relatie wat je in zit. Er is een geheim over je relatie. Zoiets als, sommige van jullie zijn getrouwd en je komt achter dat je partner is met iemand anders, iemand jonger. En dus er is een geheim. En deze geheim, je komt achter deze geheim, maar het wordt behindig, oké? Dat zie je, je partner, voor jullie men boven 40, je krijgt om te horen dat je partner is met een ander man. En die jonge man laat zich haar goed voelen. En dat is de reden waarom is ze in de relatie. Omdat ze mist wat uit haar relatie. En ze is nou gekoppeld met deze jonge man. Maar dat komt tot een eind binnenkort. Binnenkort dat komt tot een eind. Oké, daar komt een transformation. Omdat je hebt daarachter uitgevonden hier over deze relatie. Het komt eigenlijk tot een eind. Mijn excuses. Ik zit te praten. En ik neem geen lucht in. En ik ben een beetje verkouden. Dus dames en heren. Ja, soms is het dat je partner is ergens anders gegaan. Of met iemand anders. En dat betekent dat je hebt niet best wel goed gezorgd. En dat is wat speelt. Dus ja, je kan dat veranderen. En het is bij jou om het te veranderen. Nou, de laatste energie wat ik heb is een goede. Je vibes spreken louder dan woorden. En dat is wel goed, omdat soms kom je tegen mensen en ze hebben goede vibes. En je denkt, hey, dat is iemand dat ik wil op pad met en dat soort of ding. En
Ze wil je gewoon leren om een positive vibes te hebben met mensen. En dan je gaat even connect met mensen op such een positieve manier, omdat je laat zien en je straalt een goede vibes uit. En dit gaat goed. Het is ook goed voor organisatie en dat soort of thing. Van weekends dat je gaat zien positive energies binnenkomen bij jou. Dames en heren, ik bedank jullie om de terugkomst en luister naar de Sun, Moon, Rising Sign. Ik zei namaste tot juli.